Ben je op zoek naar wat gruts? Of toch wat lietsers? Het is alle keer te vinden in het WTC Expo. Jonken de trekkers er een soort ontdenken van vernijing. Liekers werk je met drones. De boer heeft daar een stuk efficiëntie. Hij laat een geschiedenis om van zijn perceel, van de groei. Van waar zitten in gebreken in de perceel, qua structuur, qua bemesting. En dat kan hij zien aan de opbrengsten. En dan kan hij conclusies lopen. De computer wordt het klopje in het het van de trekker. De computer heeft eigenlijk de functies van een bestuurder roer. Dat in, op een heel exact vlak eigenlijk. Het stiet van skeerlijke gossen en stankoel ester of dong bloot een probleem bij veeboeren. Toch zijn er simpele oplossingen om dat flink te verminderen. Smart slurry aeration system zouden we dat nemen, maar dat is een systeem wat luchtbellen eigenlijk door de mest heen blaast. Nou, hier kun je zien, dit is een simulatieopstelling. Dat maken we in stal, maar dit is een proefopstelling. Maar hier wordt elke sectie die krijgt om zoveel tijd wordt er lucht erheen blaast door de uitlaatpunt. De melkveehouder daar heeft eigenlijk voor bedoeld en die had erom dat er altijd homogene mest had, altijd gereed is voor uitreden. Een aanzienlijke reductie van ammoniakjout en has geen schadelijke gassen meer. De landbouwbeurs wordt het nog onder mij komende sneun.